Ik ben Shari en ik vertel over de good, de bad en de ugly van zwanger worden, zwanger zijn en waarschijnlijk ook achteraf. Ik heb het over de dingen die niet zo vanzelfsprekend zijn, of juist wel, maar eigenlijk nooit niet wordt gezegd. En ik had het wel tof gevonden moest ik het geweten hebben op voorhand. Ik ga het nu hebben over de roze wolk en beseffen. Ik dacht echt dat ik 9 maanden ging freaken over die bevalling. Dat ik er keiveel stress voor ging hebben, maar dat valt op zich wel mee. Ik dacht ook dat ik helemaal niet graag zwanger ging zijn, omdat je dikker en dikker en dikker, en in mijn geval dikker wordt. Maar op zich, dat is ook nog sava. Ik zeg constant tegen mijn eigen, van, ja, maar je hebt veel vruchtwater. En dat is waar, want de eerste maand deed ik niet anders dan frieten eten. Dus allez, let's face it, dat komt ook gewoon daardoor. Misschien moet ik daar ook iets aan doen. Maar dat is wel al beter, dat was alleen de eerste 3 maanden. Ik denk ook, als je zoveel moeite moet doen voor zwanger te worden, dat je automatisch ook wel wat dankbaarder wordt. Dus dat je dat dan allemaal gemakkelijker er wat bij neemt. Want ja, het is nu ook wel zo, ik ben ineens CEO, projectleider, arbeider, ineens. Ik heb het project Baby genoemd. Achteraf is dat Patrick geworden. En dat is Patje voor de vrienden. Dat is gemakkelijk, zeg ik allemaal Patrick tegen mijn kleine. Of Patje. Het is een meisje, maar wat. Dus ik heb al van heel veel vrouwen gezien dat die echt zo op een roze wolk leven en een fantastische zwangerschap hebben en zo quotes posten van mama ziet u nu al ongelooflijk graag en ja, helemaal verliefd. Dus ik was erop aan het wachten. In het begin was ik wel een beetje depressief omdat ik van 3 jobs naar geen job ging. Omdat ik heel snel al thuis zat en ik voelde me echt zo'n loser. Ik voelde me zo, ik was zo afhankelijk van iedereen, maar tegelijkertijd kon ik niks doen. Dus ik dacht, ja, misschien is dat ermee dat ik niet zo dat overwhelming feeling heb. Omdat ik ja, een beetje depri was. Maar dan voelde ik me mentaal wel beter. Maar ik had dat gevoel nog altijd niet. Ik heb heel lang het gevoel gehad van, we zullen wel zien en als het ooit zover is. Als ik even uit mijn agenda keek en het was iets van in mei volgend jaar. Van, oh, misschien is er dan een baby. Ja, nee. Dat is niet misschien, dat is effectief. Maar dat besef, dat is er gewoon echt niet. Ik denk dat dat ook wel is, omdat ik ja, dat altijd tegen mijn eigen zei, dat ik zwanger wil worden. Zo van de teleurstelling een beetje te counteren. Van we zullen wel zien, we zullen wel zien. En dat ja, een beetje blijven hangen is. Dus dat is wel moeilijk, dat je dat besef zo niet hebt. Want ik ga wel graag naar de gynaecoloog. Ik ben super blij als alles in orde gaat, maar dat gevoel gaat ook wel terug weg. Het is niet dat ik zo blijf zweven op die roze wolk. Ik ben wel 2 weken geleden gestart met prenatale lessen. Ik vind dat kei tof dat je dat samen met je partner kunt doen, omdat dat zo wel een band creëert en dat is dan ook zijn kind. Je weet, ja, eerlijk gezegd, ik weet er niks van, hè, van arbeid, van bevalling, maar soms denk ik, ja, ik zeg nu dat dat werkt. Ik denk dat heel veel mannen en vrouwen verwachten dat je als vrouw dat wel weet. Maar ik was ook naar Janik aan het kijken, want ik weet het ook niet. Hè. Maar nu wordt dat wel echt. Dat is ook precies dat je nu aan het studeren zit voor een examen, dat er zeker gaat komen. Terwijl ik ervoor niet echt besefte dat ik dat examen effectief ging hebben binnen dit en x aantal tijd. En dat vind ik wel tof, dat het echt zo specifiek is over ja, zwanger zijn, bevalling. Zijn bij 5 koppels. Dus dan is dat ook wel. Allez, je zit allemaal in dezelfde situatie. En ja, er zijn inderdaad echt zo op een roze wolk leven. En van de eerste keer zwanger zijn. Dan denk ik van ja, dat is niet. Ik vind het jammer dat bij ons zo de roze wolk meer een uitzondering is dan de regel. Want nu begint het echt zo besef te komen. Ik denk dat ook is met dat ik haar heel weinig voelde. Dat ik zoveel vruchtwater had. En dat dat dan ook anders is. Als je die van, als je heel snel voelt en zo, dat dat misschien beter is. Maar nu, ja, ik ben 7 maanden. Nu begin het besef een beetje te komen. Dus ja, het wordt wel eens tijd. Want ja, anders is dat wel een beetje een tegenvaller. Als je er ineens moet bevallen. Maar ik denk wel ook dat heel veel vrouwen er in overdrijven in die roze wolk. Ik heb dat ook tegen vriendinnen gezegd. Omdat ik mij zo slecht voelde. Dat ik dacht van, oh nee. Misschien heb ik helemaal geen moedergevoel of vind ik dat kind niet leuk en ik heb dat niet dat ik er al zo verliefd op ben. En nu begint dat een beetje te beteren. Ik heb wel zoiets van, ah oh ja,
denk niet dat ik haar al ga kunnen alleen laten als ik juist bevallen ben. En daarvoor had ik echt zoiets van, oh, dat zou wel, hè. Maar mijn vriendin zei ook van, ja, ik had dat ook wel. Ik had het zelfs als ik bevallen was, van, oh, wat dat kind uit mijn buurt, want ik moet er niet echt van weten. Maar dat waren wel dezelfde dat wel op een Instagram posten van, oh, ik ben zo verliefd en blablabla. Bla, bla. En dat ik ook zit dat van, ja, waarom doe je dat dan? En zeiden ook, ja, dat hoort zo. Ik denk dat je automatisch een beetje een slechte moeder voelt als je dat niet hebt of als je dat niet doet. Maar ik heb nu ook wel geleerd dat dat niet automatisch is. Dat je, niet iedereen heeft die roze wolk en je moet er echt niet in meegaan in heel dat verhaal. Want blijkbaar zijn er meer mensen dat niet hebben of minder hebben dan dat wordt uitgeschenen. Dus het is oké.